Welkom lieve kijkers bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Vandaag heb ik twee bijzondere dames te gast die een enorm talent hebben voor organiseren. Ze vinden het superleuk om mensen met een fysieke beperking een fantastische dag te bezorgen. En ze hebben een heel groot hart voor mensen. Welkom Marina en welkom Carla bij wij in de studio. Dank je. Hartstikke leuk dat jullie hier zijn, want er is een bijzonder jaar dit jaar. En dat betekent dat niet stichting, maar Vereniging de Zonnebloem bestaat dit jaar 75 jaar. Klopt dat? Dat klopt. Dat is landelijk dan, hè? Ja. Dus het is een landelijke vereniging en jullie zijn er al volgens mij meer dan 20 jaar, Marina. Ja. Toch? 22 jaar en jij 29 jaar als vrijwilliger actief. Nou, fantastisch. Dus daar gaan we het vandaag uitgebreid over hebben, over wat jullie daarin allemaal voor mooie en bijzondere dingen doen. Dus ik wil heel graag van jou horen, Carla. Hoe ben jij zo bij de Zonnebloem terechtgekomen? Want dat is dus alweer eventjes geleden. Hoe ben je daar begonnen? En wat heeft jou daartoe bewogen om daarvoor als vrijwilliger aan de slag te gaan? Ik heb me ooit zelf aangemeld, omdat ik graag iets wil organiseren en ik het leuk vind om dat voor mensen te doen. En het is ontzettend dankbaar werk. Dus als wij middagen organiseren, dan krijgen we altijd ontzettend veel dankbare reacties van de gasten. Dan komen ze naar ons toe en zeggen ze, we hebben weer zo'n leuke middag gehad. En daar doe je het voor, hè? Ja, daar doe je het voor. Dat doe je toch voor? Dat is fantastisch als je mensen een mooie dag kan bezorgen. Ja, zeker. En Marina, jij bent ongeveer 22 jaar geleden, begreep ik, begonnen als vrijwilliger. Dat klopt. En toen begon je in Ommen, klopt dat? Nou, ik ben begonnen dus als vakantievrijwilliger. Want je hebt verschillende mogelijkheden bij de Zonnebloem. En ik heb een opleiding als verpleegkundige gehad. En op een gegeven moment in 2002 kreeg ik wat meer vrije tijd, zeg maar, bewegingsmogelijkheid. Want we zaten op een agrarisch bedrijf. En toen ben ik aan de slag gegaan als vakantievrijwilliger. En mijn eerste adres was in Ommen. En ik heb net ook al verteld, het was net alsof je in een warm bad terecht kwam. Je begint met allemaal mensen uit het hele land die elkaar niet kennen. En op het eind van de week dan ga je als familie uit elkaar. Ja. En daar heb ik 7 jaar nadien kwam er de afdeling bij. Dan ga je ook op huisbezoek en activiteiten organiseren. Dus sindsdien heb ik dat samen zo'n beetje verenigd. Ja, fantastisch. Want jij bent van de club, want ik begreep dat er verschillende regio's zijn hier in West-Vlaanderen. Kun je daar iets meer over vertellen? Want van welke regio ben jij? Dat is eigenlijk West. Meer, Zuid, Zuidwest. Oorspronkelijk had je verschillende afdelingen. Ja. En dat kan bijvoorbeeld in een grote stad hebben ze misschien wel 5 afdelingen. En hier wordt het, het zijn verschillende dorpjes eigenlijk bij elkaar. Ja. En wij zijn dan Zuid-Zuidwest als afdeling. Ja. En jij komt dan uit Oostburg, zeg maar? Ja, we zijn oorspronkelijk weer aparte afdelingen geweest. Ja. En wij zijn Groot-Oostburg. Oké. Carla is dan van IJsendijken. Oké. Dus Carla, hoe zit dat precies met die afdelingen? Het is Zuidwest-Zeeuws-Vlaanderen. Ja? We zijn in 2017 gefuseerd omdat er te weinig bestuursleden waren. Oh ja. En dat Zuidwest-Zeeuws-Vlaanderen bestaat uit Oostburg, IJsendijk en Aardenburg en ook de omliggende plaatsen. Okay. En natuurlijk heb je in de regio nog andere afdelingen zoals Breskensluis, Biervliet. Ja. In totaal in Zeeuws-Vlaanderen zijn er, dacht ik, 14 afdelingen. 14 afdelingen? Ja. Oké. Oké, want ik begreep dat er 35 vrijwilligers actief zijn. Zuidwest-Zeeuws-Vlaanderen heeft 35 vrijwilligers. En 215 gasten? Dat klopt. Die jullie dan... verdeeld over die 3 plaatsen dan, hè? Ja. En die 215 gasten die staan bij jullie ingeschreven. Ja. Hoe moet ik me dat voorstellen? Hoe gaat dat? Hè? Dus ik heb begrepen dat de vereniging de Zonnebloem mensen een leuke dag wil bezorgen. Ja. Met dus de vrijwilligers die daar werkzaam zijn. Dat klopt. Stel je voor, hoe moet ik me dat voorstellen? Dat is alleen voor mensen met een fysieke beperking? Ja, dat klopt. En hoe gaat dan zo'n aanvraag? Wat moet je dan doen?
De vrijwilliger bezoekwerk die gaat naar die gast toe om te kijken of dat doelgroep is. Die wordt dan ingeschreven en die beoordeelt dan, ja, dat is een gast van ons. Ja, en die krijgt dan geregeld een uitnodiging voor de activiteiten. Ja, en ze komen niet altijd natuurlijk. Ieder doet wel, de een doet graag bingo, de andere iets met eten als er iets te doen is met eten of ja. En dan kunnen ze gewoon zich inschrijven voor een bepaalde activiteit en dan maken jullie daar een gezellige dag van. Ja, dat klopt. Een middag is het, hè? Een middag vinden ze lang genoeg. Ja, dat geloof ik. Het is meestal alleen een middag. Ja. Oké. En kun je een paar voorbeelden noemen van verschillende activiteiten die jullie dan doen? Eten is altijd erg een trek. We doen, tenminste met Groot-Oostburg, want de werkgroepen zijn dan eigenlijk nog een beetje apart. We doen een picknick tussen twee haakjes. Is wel, we hebben ook veel medewerking van een camping in Groede. Onze picknick is dan wel op een stoel op aan tafel, maar goed. En net is nou dat die jubileumbrunch en we doen met Kerstmis en ook altijd iets en dan meestal ook eten erbij. Een lunch vooraf en altijd een hapje en een drankje. Ja. En we zijn afgelopen jaar naar het Watersnoodmuseum geweest, maar er was helaas maar weinig belangstelling. Maar zijn we met twee auto's naartoe geweest. Maar dat was. Maar ja, voor ieder wat wil ze eigenlijk. Ja. Hè? Dus en de bingo, hè? Ja, de bingo die staat op 1. De bingo staat op 1. Nou ja, het is een beetje afgezakt een paar jaar geleden. Ja, bij ons en IJzendijk is het favoriet. Ja. Ik ben ooit op vakantie gegaan, had ik geloof ik een prijs gewonnen. En toen gingen we met een heel vliegtuig naar Italië. En toen heb ik daar inderdaad voor het eerst van mijn leven dus meegedaan aan Lingo di Bingo. En ik moet heel eerlijk zeggen, het was echt heel erg leuk. Ja. Ik had van mezelf nooit verwacht dat ik dat heel erg leuk zou vinden, maar het is echt heel erg leuk. Dus ik kan me voorstellen dat de mensen die zich aanmelden voor die activiteit helemaal into het bingo zijn. En omdat het nu 75 jaar bestaat, hebben wij in IJzendijk een jubileumbingo gehouden pas met 75 prijzen. Oh, wat leuk. In het kader van het 75-jarige jubileum. Oh, dat is leuk. Dus en jullie hebben ook voor jullie vrijwilligers ook iets bijzonders georganiseerd, toch? Ja, ook voor de gasten, hè? Een jubileumbrunch. Dat is voor gasten en alle vrijwilligers. Oh, dat was het. Voor de gasten en voor alle vrijwilligers. Op 27 maart een jubileumbrunch in Aardenburg en de Wijngaard. Oké, en wat ga je dan doen? Ja, brunch. En dan treedt nog een band op, de Memories. Die komt ook nog spelen. Oh, leuk. Dus we hopen een leuke middag ervan te maken. Ja, dat gaat wel lukken, denk ik. Dat denk ik ook wel. Toch? Superleuk. Er is ook bijvoorbeeld gezamenlijk schouwburgbezoek geweest. Of dan zie je het Ledeltheater naar de Plattelanders. En heel af en toe een film of zo. Dus, wat de mensen willen eigenlijk. We vragen aan de gasten ook van wat zou je nou eens willen. Ja. Of, tuurlijk. En rolstoelwandelingen, hè? Ja. Dat is ook, wordt ook gedaan. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Rolstoelwandelingen? Ja, dan zoeken we natuurlijk iemand die uit de rolstoel wil duwen. Dat zijn ook mensen die of geen vrijwilliger zijn, maar gewoon die zoeken we bij ons in het dorp. En dan hebben we ongeveer 10 à 12 gasten en dan gaan we een wandeling door IJzendijk maken. In een rolstoel dan? Ja, de gasten zitten dan in de rolstoel natuurlijk. Hè. Dat zijn echt mensen die ook echt niet meer die kunnen die wandeling, zouden daar niet meer kunnen. En dan, dan na afloop koffie drinken, biertjes erbij en lekker kletsen. Want dat vinden ze gewoon ontzettend leuk. Ja, dat is heel belangrijk, dat sociale element van elkaar weer. Dat is echt een praatje en zo. Ja, maar het gaat niet alleen over die fysieke beperking. Hè? Want de Zonnebloem zet zich ook heel erg in voor mensen die alleen... die dreigen te vereenzamen. Ja. Dat is ook... Kun je daar iets meer over vertellen, over jullie ervaringen daarmee? Ja, mensen die er dan zo van genieten om er eens uit te zijn. En vooral het contact met de andere gasten, dat vinden ze dan zo belangrijk. Dat is echt... omdat ze dikwijls niemand mee zien. Ja. Dat is echt... dat doet iets met de mensen. Ja, dat zag ik natuurlijk in coronatijd ook wat dat met de mensen deed die al alleen woonden en de deur niet meer uitgingen. Dus dat heeft een enorme impact op je welbevinden als je natuurlijk gezellig sociaal contact met elkaar hebt. Tuurlijk. Het is in principe, de vereniging is voor jong en oud.
Maar hier in Zeeuws-Vlaanderen hebben we eigenlijk te maken met voornamelijk oudere mensen. Dat Begrijp je dat goed? Ja. Oké. Ja. Maar in principe, dat wil niet zeggen dat jongere mensen niet welkom zijn, toch? Nee, die zijn welkom vanaf 18 jaar. Oké. Ja, zeker. Okay. Maar die voelen zich meestal niet zo thuis dan bij de oudere doelgroep. Hè. Dat is ook logisch. Hè? Ja, dat snap ik. Landelijk zijn er wel jongere werkgroepen. Ja. Maar hier dan deze kant niet. Nee. Nou ja, gelukkig maar in die zin dat er weinig jongeren zijn met een fysieke beperking. Of die zoeken een beetje hun eigen weg daarin. Dat kan ook, hè? Ja, dat moet iedereen ook lekker zelf weten natuurlijk. Jullie hebben ook mannen en gezinnen en zo. Worden die ook wel eens ingeschakeld voor, nou ja, ik noem maar even iets, het heen en weer rijden of de spullen inpakken? Hand- en spandiensten, hè? Ja. Ja, dat is natuurlijk een familiedingetje op een gegeven moment, toch? Ja, als ik hulp nodig heb, dan kan ik mijn man schakelen. Ja, mooi toch? Ja, dat is, ja hoor. Prima. Achter de schermen, de stille krachten achter de schermen, toch? Zeker. Ja, mooi. Kunnen jullie iets vertellen over de verschillende soorten vrijwilligers die er werken bij de vereniging? Hebben jullie bijvoorbeeld, want jij noemde al vakantievrijwilliger. Wat doe je als vakantievrijwilliger precies? Nou, dan ben je dus... we hebben als vakantievrijwilliger een... zal ik eerst even vertellen hoe dat eerst was? Ja, jij doet dat. Het is... toen ik ben begonnen was landelijke organisatie, werd ook vanuit het centrale kantoor in Breda georganiseerd. En dan had je verschillende vakanties met een bus. En dan ging je, ja, ik geloof dat het toen nog 7 dagen was, naar een bepaalde plaats en van daaruit op dat vakantieadres uitstapjes. Je had adressen in het binnenland een heleboel, je had ook adressen in het buitenland. In Duitsland, in België. Ik ben zelfs nog ooit mee geweest naar Benidorm met het vliegtuig. Fantastisch! Ja, dat was echt een ervaring. Maar op een gegeven moment, tot 2 of 3 jaar geleden, toen werden die grote vakanties, de landelijke organisaties, afgeschaft. En moesten de afdelingen het zelf gaan organiseren. Ja, dat was natuurlijk heel wat je dan op je bordje kreeg. Ja. En hier in Zeeuws-Vlaanderen hebben wij het met een paar mensen hier vanuit IJsdijk, vanuit onze afdeling opgepakt. En nu organiseren we het eens in het jaar naar een adres in Nederland. En dat gaat dan wel met aangepaste huizen die ook door de centrale Zonnebloem goedgekeurd zijn eigenlijk. Ja, dat mensen daar ook gewoon alles nodig hebben wat ze... En dan organiseren wij met z'n drieën, dan trekken wij nou een beetje de curve, schrijven de mensen in die zich aanmelden. En dat gaat dan via de vrijwilligers, dat ze horen van ik kan me aanmelden. En dan stellen we een programma op. En dan proberen we ook de vrijwilligers op een gegeven moment bij elkaar te krijgen. Er wordt nou een groep van 13 vrijwilligers, ja, iets minder, en ongeveer 13 gasten, ongeveer 1 op 1. En dan, dan ben je 5 dagen in de week, van maandagsmorgens tot vrijdagsmiddags, met de gasten bezig. Je organiseert activiteiten en uitstapjes. En ze moeten dus, ze kunnen er ook helemaal lichamelijk verzorgd worden, wat ze normaal niet nodig hebben. Nou, wat een ervaring. Dus, ja, wat mooi. En het is natuurlijk aan de ene kant heel intensief, maar aan de andere kant natuurlijk ook super dankbaar werk als je ziet hoe mensen ervan genieten, toch? Het is helemaal heel vermoeiend. Je bent gesloopt op het eind van de week, maar het is wel heel mooi. Ja, dat geloof ik. Ik doe het nog steeds graag, behalve dan het plaatselijke werk. Maar, Ja, mooi. Nou, er zijn heel veel verschillende manieren waarop je vrijwilligerswerk kan doen bij de Zonnebloem, want we hebben toch? bijvoorbeeld ook een penningmeester, die doet ook alleen maar het penningmeesterschap. Ja. Die is niet bij activiteiten of zo, dus dat is ook erg belangrijk natuurlijk. Hè? Tuurlijk. En jij werkt ook als secretaris? Ik ben secretaris, ja. En wat houdt dat precies in? Ja. Uitnodigingen maken. Notuleren, uitnodiging voor de vergadering, uitnodiging voor de activiteiten, de post behandelen die al binnenkomt, contact met de vrijwilligers. Ja. Van alles. En daarnaast ben ik reserveren. Reserveren van, als je dingen organiseert. Zaaltjes. Of de artiesten reserveren. Want ik ben daarnaast dan ook nog vrijwilliger in IJsendijk, naast het secretariaat.
Zo ben ik ooit begonnen dan. Hè. Ja. Dat, Ja, je hebt mensen die alleen de uitnodiging naar de gasten toe brengen en dan even een kort praatje of zo. Of bezoekwerk gebeurt in onze afdeling niet zo heel veel. Want dat houdt dan in dat je echt een middag bij iemand bent of een paar uurtjes of zo. Dat hoeft eigenlijk in onze afdeling niet zoveel, daar vragen ze niet naar veel naar. Maar dan wel, als er iets georganiseerd wordt, net als ik zeg een etentje of zo, mee helpen bedienen, mensen naar de toilet helpen, noem maar op wat ze aan hulp en steun nodig hebben. Dan, Mooi. Maar er moet bijvoorbeeld ook een bestuur zijn. Dus als je zegt van nou, ik vind het leuk om een zitting te nemen in zo'n bestuur, dan zou dat ook bijvoorbeeld kunnen, toch? Dat kan. We hebben op het moment 3 bestuursleden, dus de voorzitter, secretaris en de penningmeester. En dat loopt natuurlijk wel, dat zijn de dagelijkse taken. Hè? Maar, en vooral vrijwilligers voor Oostburg en voor Aardenburg, vooral ook Aardenburg. Ja. Die zou ontzettend graag vrijwilligers erbij hebben. Oké. Ja, dat dus is echt... Want Aardenburg heeft maar 6 vrijwilligers op het moment. Oké, en dat is een beetje te weinig. Dat is eigenlijk te weinig, ja. En vooral dan ook een coördinator. Er is maar 1 coördinator op Aardenburg. Dus dat... wat doet een coördinator? Die regelt een beetje wat of er georganiseerd wordt. Wel in samenspraak met de vrijwilligers natuurlijk. Maar ja, die gaat dus kijken... zeg maar de dagelijkse uitvoering een beetje van... Ja. En soms ook met hulp van de vrijwilligers. Die organiseren ook wel activiteiten natuurlijk. Ja. Maar, een soort contactpersoon. Die zijn een soort leidinggevende over die werkgroep, zal ik maar zeggen. Jullie willen ook graag nog vrijwilligers erbij, hè? Ja, dat is nooit weg, want ik bedoel, je kunt vrijwilliger bij elke activiteit aanwezig zijn, maar het kan ook dat je een keer een ritje maakt voor iemand of een cadeautje wegbrengt. Als bijvoorbeeld, de kroonjaren dan vanaf de 75 geloof ik. Ja. Dan brengen we even een kleinigheidje naar de gasten toe die dan 85 of wat dan ook verjaren. Dus er zijn eigenlijk heel veel verschillende manieren waarop je kan helpen als vrijwilliger bij de Vereniging De Zonnebloem. We hebben het gehad over vakantievrijwilliger, we hebben het gehad over verschillende activiteiten begeleiden. Je kan lid worden van het bestuur als je dat leuk vindt. Je kan als chauffeur heen en weer rijden om mensen af en toe een cadeautje te brengen of mensen heen en weer te brengen. Maar ik kan me ook voorstellen dat er ook soms wat extra geld nodig is. Want het is een vereniging. Dus kunnen jullie iets uitleggen over waar die geldstromen dan vandaan komen en hoe dat precies werkt? Er is landelijk een actie om loten te verkopen, dus dat doen we elk jaar. IJsendijk die staat dan ook met een kraam op de Folkloristische Dag met enveloppentrein. Dat is ook altijd een succes. Oh ja. En de prijsjes, daar gaan we de ondernemers langs en die schenken een prijsje of een bon of geld. Ja. En zo vullen we ons kraam. Ja. En zijn er ook mensen die bijvoorbeeld donaties doen of zo? Dat gebeurt ook wel eens, ja hoor. Dan krijgen we soms een gift. En onlangs heeft dokter Van der Maas in IJsendijk afscheid genomen. Ja, hoe was dat? Ja, dat was zo leuk. Op zijn receptie wilde hij wat hij dan kreeg ter beschikking stellen voor de zonnebloem. En ik heb toen gevraagd, God ja, hoe kom je bij de zonnebloem? Die zegt, nou, ik kreeg in mijn praktijk altijd zoveel mensen die dan vertelden dat ze zo'n leuke middag hadden gehad bij de zonnebloem. En daarom heb ik gekozen om dat daaraan te schenken. En het is een bedrag geworden van €1870. Nou, dat is toch wel leuk, hè? Dat is toch fantastisch. Ja, fantastisch, hè? Ja. Ik kan me dat wel voorstellen. Als je als huisarts krijg je natuurlijk zoveel mensen in je praktijk en zoveel mensen ook. Nou je gaat niet voor niks naar de dokter natuurlijk. Dus ja, je maakt van alles mee. Ja. Maar als je die verhalen terugkrijgt van hoe leuk de mensen het gehad hebben, hoe leuk ze wat voor leuke activiteiten ze gedaan hebben,
hoe fijn ze zijn geholpen door de vrijwilligers. Dan kan ik me inderdaad wel voorstellen dat zo'n huisarts zegt van... nou weet je, als ik daar een bijdrage aan kan leveren, dan doe ik dat met liefde. Maar ook gasten doen weer iets terug voor ons. Want er was bijvoorbeeld pas een pakkettenactie bij de Plus. Dus iedereen kon zegeltjes sparen. Dus alle gasten van ons, die doen dan bij ons de zegeltjes in de bus... zodat we daar pakketten voor kunnen ophalen. En daar maken we dan weer prijsjes van. Ja. Voor de bingo bijvoorbeeld? Ja, voor de bingo en voor de Folkloristische Dag. Oh ja. Dus dat... die zijn heel fanatiek bij ons. Ja. Maar jullie staan ook wel eens zo op de jaarmarkt, Geroede? Ja, we inderdaad, de jaarmarkt de Geroede is altijd heel druk natuurlijk. We hebben 1 of 2 keer een kraampje gehad en dat brengt wel aardig wat geld op. Maar daar kun je dan ook een hele dag gaan staan als vrijwilliger natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja, maar ook landelijk... krijgen ze ook veel donaties. En een paar jaar geleden was zelfs, hoeveel was het toen? Wel 1 miljoen of zo cadeau gehad. In ieder geval toen was heel veel mogelijk in de zonnemoesschijn, maar ook binnen een jaar of wat opgebruikt worden. Ja. Dus toen was het een jaar of wat erg reëel eigenlijk vanuit de landelijke... Ja, geld moest opgemaakt worden. Komt toch eigenlijk min of meer wel. Prima bestemmingen voor. Omdat er ook donateurs zijn, daar krijgen wij dan ook een deel van, hè? Ja. Een deel van... Ja, mooi. Ja. Maar de mensen die aan de activiteit deelnemen, die betalen wel een eigen bijdrage. Ja. Dat is bijvoorbeeld in de vakantie betalen de mensen dit jaar... €500. Nou ja, ik weet niet of ik het bedrag moest noemen, maar goed. En in ieder geval... Dat knip je dan. Secretaris, die weet alles. Gewoon ongeveer de kostendekkende van het onderdak en het eten. Ja. En dan, maar daarvan wordt ook het geld voor het onderdak en het eten van de vrijwilligers betaald. Ja. Dus, en we krijgen dan ook een bijdrage van de landelijke zonnebloem daarvoor. En de Rotary en zulke organisaties die worden ook aangesproken van... God, willen jullie een bijdrage leveren? Ja, tuurlijk. Ja. En dat zijn mooie clubs om te benaderen natuurlijk. En een paar jaar geleden hebben wij persoonlijk bij thuis een bouwproject gehad. En toen heb ik al diegenen die betrokken waren bij de bouw aangeschreven van... Goh, willen jullie in het kader van maatschappelijk... medeverantwoording iets bijdragen. En dat was ook een hele goede actie. Dus, we proberen creatief te zijn om geld tuurlijk. En er zijn er volgens mij creatief genoeg voor als superorganisatoren om eens te kijken wat je voor elkaar kan krijgen. Dat is ook wel leuk, denk ik. Dat het altijd heel een uitdaging is van wat kunnen we weer verzinnen? Hoe kunnen we weer mensen ronselen? Hoe kunnen we weer geld bij elkaar krijgen? Wat voor dingen kunnen we verzinnen voor de mensen? Je kunt ook je eigen leuke dingen van, God, zou ik er nog eens naartoe willen. Ja, dan kun je best een activiteit mee organiseren. En dan heb je het en zowel je gast als voor jezelf heel superleuk. leuk. Win-win. Ja. Helemaal leuk. Ik kan me ook voorstellen dat jullie wel eens spannende dingen hebben meegemaakt... in al die 22 en 29 jaar dat jullie vrijwilliger zijn bij de Zonnebloem. Nou, we hebben nog eens een busreis gemaakt. We doen dat zo om de paar jaar, proberen we dat te doen. En dan heeft de chauffeur zich helemaal vastgereden in Terneuzen. Dus dat was eventjes manoeuvreren hoe die daar weer uitkwam. Oké, dat echt vast met zijn bus? Ja, het zat helemaal vast en kon hij maar voor of achteruit in eerste instantie, maar dan toch, toch gelukt. Ja. En ook 2 jaar terug, bij een busreis was de lift kapot. Oh. En dat is bij mensen die in een rolstoel en met de rollator ook niet handig. Dus nee, natuurlijk niet. Toen moesten we wachten op iemand die kwam maken. En dat heeft wel een uur geduurd voordat we weg konden. Oh, ja. Dus maar de gasten die hebben niet geklaagd. Oh, gelukkig. Maar die hebben toch wel gezellig volgens mij met elkaar, toch? Ja. Een aantal konden nog steeds niet. En dus dat was wel eventjes lastig natuurlijk. Ja, dat snap ik. Ja. En dat busje van jou, Marina, daar was ook iets mee, toch? Nou ja, dat was vorig jaar een vakantie. Toen wij kregen van niks het busje van de Stella, of mochten we toen. En dat busje was al gedateerd. En dan hadden we toen de derde dag, geloof ik, gingen we naar een museum met een lunch erbij. En de laatste gasten werden daar naartoe gebracht, want we rijden niet alleen met busje, maar ook met personenauto's.
En het was gelukkig op de parkeerplaats al gearriveerd en toen kwam er, ja, ik was er niet bij, maar iets van rook uit het busje of weet ik veel wat gelijk. In ieder geval, de gasten konden eruit en naar het museum. Oh, gelukkig. Maar ondertussen moesten voor het busje wel de ANWB komen. Ja. En ik weet dat hij niet meer rijwaardig was. Dus, het busje was overleden. Oh, ja. En we hebben dan op kunnen lossen met personenauto's en daags toen we naar huis gingen met een... hoe heet dat, een taxibusje, een huurbusje. Ja, mensen moeten toch weer terug. Ja. Maar dat niet meer met dat busje in ieder geval. Nee. Nou ja, hij is wel nog opgelapt geloof ik, maar we gaan dit jaar toch maar een ander busje huren. Ik kan me er iets bij voorstellen. Ja. Ik kan me ook voorstellen dat jullie ook hele mooie dingen meemaken tijdens die activiteiten of die vakanties. Is er een heel mooi moment wat je kan herinneren? Alle middagen zijn mooi eigenlijk. Ja? Ja, kan niet. Nou, niet echt iets wat er nou uitspringt waarvan je zegt van nou dat was echt heel bijzonder of die gast of die activiteit? Of... Nee, gewoon dat de gasten zo altijd zo dankbaar zijn dat er iets georganiseerd wordt. Dat, echt iets van dat het uitspringt. Het is gewoon een soort algeheel gevoel van dat je het gevoel hebt van het werk wat jullie doen en de ziel en zaligheid die jullie leggen in jullie vrijwilligerswerk. En je bezorgt mensen gewoon een hele fijne vakantie of een hele fijne dag. Dat geeft zoveel voldoening. Ja, zeker. Dat is ook fantastisch, toch? Nou, en heel mooi dat jullie als vereniging dit jaar 75 jaar bestaan. Dus daar vragen wij ook even aandacht voor. Dus heel erg hartelijk bedankt voor jullie komst naar de studio. Lieve mensen, heel erg bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Scheldemondig. Ik wil Carla en Marina heel erg hartelijk bedanken voor jullie toelichting op het mooie werk wat jullie doen voor de Zonnebloem. En mocht u nou als kijker zoiets hebben van die Zonnebloem, dat vind ik wel interessant. Ik wil daar toch eens iets meer van weten. Kijk dan even op de website, want er zijn altijd vrijwilligers nodig om mensen heen en weer te brengen, om cadeautjes weg te brengen, voor de activiteiten, voor de vakanties. Dus meld je dan eventjes aan en dan helpen Carla en Marina jullie graag even verder naar een hele mooie bijdrage aan de vereniging De Zonnebloem. Gasten zijn ook nog welkom. Sorry dat ik je onderbreek, maar gasten zijn ook altijd nog welkom. Tuurlijk. Hartstikke mooi. Ja, dat was nog even vergeten te zeggen. Dus niet alleen de vrijwilligers zijn welkom, maar natuurlijk de gasten ook. Dus als u zegt van nou, dat lijkt mij ook hartstikke leuk om een dagje op pad te gaan met de vereniging De Zonnebloem, dan kunt u zich natuurlijk ook altijd aanmelden. Ik wens u een heel fijne avond en heel graag tot de volgende keer bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig.